Hier gebeurt het eigenlijk. De rest van de ruimte is gewoon opslag van gereedschappen. Maar dus hier gebeurt het. Klein werk. Eigenlijk gebeurt het allemaal hier. Heel stroef en heel langzaam. En om de haverklap breken die zaagjes. En het opnieuw inspannen van zo'n zaagje. Ja, dat was vroeger dus een fluitje van een cent, zo'n zaagje erin zetten. Maar daar ben ik nou de hele tijd mee bezig. Dus ja, het is gewoon een kwestie van bikkelen. Doorgaan tot het er is. Al duurt het 10 keer zo lang. Wat moet dit nou worden? Dat weet ik nog niet. Autootje, denk ik. Want je bent waan de mooie autootjes. Ja, ik ben allemaal autootjes aan het maken. En dan is mijn plan om ze dus allemaal op een of andere constructie te maken. Of een constructie daarvan te maken. En dat ze zo om je arm in de file staan, zeg maar. Dat is een armband en die ga ik ook noemen file. Denk je dat mensen een file op om hun arm herwollen? Ja, nou ja. Mensen hebben toch geen hekel aan files? Ja, nou ja, dan leren ze misschien het mooie daarvan in te zien. Wat is het mooie van een file? Nou, een gouden armband. Voor de kampioen file staander of zo. En wat maakt je jou nou zo? Nou, alleen maar dingen die ik zelf leuk vind. Want het restauratiewerk wat ik altijd deed, dus het groot zilverwerk voornamelijk, dat kan ik niet meer. Ik heb het niet helemaal in de macht van wat ik zou willen, dat idee, die hand. Maar hij doet af en toe wat anders gewoon. En bij die auto's, ja, weet ik veel, het werk wat je dus zelf verzint, dat is altijd goed. Als het een beetje anders wordt. Wat je met 2 handen doet eigenlijk, moet je nou met 1 hand doen. Dus ja, er komen wat stapjes bij. He, dat je dat gewoon heel zorgvuldig en kan neerleggen. Er is ook wel eens iemand geweest en die kocht dan een armband. En die zijn ze verloren. Nou, diegene die bestelde er weer een. En een paar jaar daarna was hij weer verloren. Nou, toen ben ik gered door mijn broertje, zeg maar. Anders had ik er nog een moeten maken. Dat is niet leuk natuurlijk. Ik zal je eens laten zien wat ik gemaakt heb. En voor waar maakt je jou dat? Ja, wie het hebben wil. Ik heb niet... niet iemand in gedachten aan wie ik het zou willen. Ik maak ze omdat ik ze zelf leuk vind. Ik maak er ook geen reclame mee of zo. Binnen dan wel mensen die het weten dat je dit maakt, zie? Ja, dat wordt steeds meer. Ik ben er nou, ja, ik denk een jaar of 2 mee bezig met die armbanden. En ja, er zijn wel mensen die het weten. Maar ik ben ook niet makkelijk, want als ze vragen hoeveel kost dat nou, zo'n armband, ja, daar heb ik eigenlijk nog nooit over nagedacht als ik ze wil verkopen. Misschien wil je ze wel al leren houden. Ja, dan staan ze in de brandkast zo in kistjes, daar heb je ook niet veel aan natuurlijk. Maar ik heb nou ook sinds kort heb ik dus die foto's aan het raam hangen. En ja, misschien dat iemand ze ziet hangen en erachter komt van, hé, wat zijn dat? Maar ze hangen er nou een paar weken en er is nog niemand geweest die dat gevraagd heeft. Dus...
Goeie. Hoi. Wat ben je aan, man? Wij zullen even het hinder eventjes rieden naar litten. Want ja, na een lange periode van stilstaan, wel buiten wezen, maar we moeten toch wel weer wat leren van hoe het de regeltjes binnen. Aha. En dan is het direct na de winter is het toch wel een beetje dwars. Ja, is dat zo? Ja, ik ben krijg lietse benen die te lang binnen zitten. Hè. Dus dat vinden ze net altijd even helemaal leuk. Oh? Dus dan mogen we eens even zien, zo het proberen een rondje jutrip om te sturen. Oké. Dat al eens keren vrij giet en soepeltjes. Maar je moet wel even mooi rijden eventjes een slagje op elkaar, hè? Nou, dan wil je een slagje, ja. Ja? Ja. Kun je erop komen, zo? Tuurlijk. Tuurlijk. Team erop op elkaar? Nee, op elkaar, Oh. dat is mogelijk. Ik zou klimmen op de bok of zo daarnaast. Als er even onzet, dan rol ik samen van elkaar houden. Dus je moet je wel even goed vasthouden. Oké. Ja, want het is net iets die Ja, laat maar los. heel gedoseerd met gas is. Ja, bij wijze stop van erin. spreken. Kom maar. Oh ja. Dit ging heel rustig dan. Oké. Daar ben ik weer degen mooi op anticiperen. Ja. Oh, Kom maar. zullen we z'n auto's wel vooraan gaan, maar de kerst net als is van ik zet hem eens koft op een remdel. Dus je moet de kappen goed bij hebben. Nou ja, de eerste tijd is het altijd weer even een beetje spannend. En dan ga je hem gauw eens even together zo wat... Nou ja, meestal is het s'nachts is het dan de dag van de familie en dan emotioneel in elkaar. Doe maar. Maar ja, barbecue on. nee, geen barbecue jongen. Het is een kwestie Picknickmand van- mee. Picknickmand mee, ja, wat warme chocolade maken mee. Ja, dit is de rust. Rustmomentje.